We zijn hier bij Farmers Got Talent, dit jaar onze locatie hier in Biervliet op Grastoppel. We hebben dit jaar weer leuke diverse onderdelen, onder andere de tractorrodeo, het ringsteken, de ploegwedstrijden. En nieuw dit jaar is onze Boer Olympics. Je hebt natuurlijk de Olympische Spelen en dan heb je de Paralympics. En wij dachten van waarom geen Olympische Spelen voor boeren. En toen komt de Boer Olympics eruit. Dus daar hebben wij diverse onderdelen van, met onder andere het big bag zaklopen en boeren dansen klompengolf. En we eindigen met een spectaculaire stormbaan. Dan in, want dan ja, het is wel goed, zeg maar.